We zijn vandaag bij de show, de basisshow. En Bart heeft een cadeau metgenomen, namelijk die twee wat er staan. En die gaan nu hun eigen dansje uitleggen. Dat is van elektrische muziek. Doe jullie eigen dansje, dan kijken we. Zet de muziek. Wij doen het van jullie, jullie van ons. Kijk ook maar. Ik ben de mens van het geluid aan het zoeken. De muzieklieden even op zich wachten, maar dat kan gebeuren. Ja, zet er maar geen alles, alles vergeet. Ik zet de blik op voor de smaak en de hoofd. En ik dansen voor de vreugde voor de heim. Ik ben de wereld voor de naam. En de kosmos gaat en ik doe ze weer als ik zou het toch zo graag willen weten. We zitten goed van weg en aan te zweten. Recht van het werken. En die was het grote verre. We zal niet in de zakken aan het schot. We zal niet op de allerlaatste wagen staan. Recht zal het werken. Precies, ze hebben geoefend hier en Leo probeert mee te blijven. En het kijkt er maar gewoon af. Polonaise hier. Ik zal maar zo zeggen, als je maar vroeg genoeg begint om het de jeugd te leren, dan blijft vast het voor altijd bestaan. Hoi!